Al een tijdje wordt een deel van het Sint-Anna-terrein opgeknapt door de Sportstichting Jouwtouw van Rudy Verhagen. Nadat de dierenweide al nieuw leven werd ingeblazen, was het woensdagmiddag tijd voor een nieuw evenement, een bootcamp. Ja, natuurlijk hebben we hier het schitterende Sint-Anna-park waar je van alles mee kunt bereiken. En we dachten, ja, buitensport, bootcamp met kinderen is nog niet zoveel, het is een beetje een nieuwe doelgroep. Ook hebben we eigenlijk de mensen met een beperking en valide kinderen samengevoegd, dat die samen kunnen sporten. Dat is eigenlijk ook een doel wat we wouden bereiken. En ik denk dat het wel bereikt is eigenlijk. Op deze eerste editie kwamen zo'n 25 kinderen af. Zo ook Leslie. Zij stond haar mannetje tussen de overige jongens. Ze vond het leuk om mee te doen. Dat je goed kunt rennen en zo allemaal. En goed kunt sporten en zo. Tijdens de bootcamp stonden er verschillende hindernissen op het programma. Er zijn van allerlei obstakels. Je hebt een bandenrace, boomstamwerk, echt oefeningen met buitenspelen waar je lekker vies van wordt. Wat kinderen zelf leuk vinden. En wat heb je allemaal gedaan dan voor activiteiten? Een boomstam optillen en dan rondjes om de boom rennen. En met de banden dat je zo moest doen, zo. De bootcamp was de stageopdracht van Jorren, die in zijn 4e en laatste jaar van SIOS zit. Hij blikte tevreden terug op de middag. Ik ben hartstikke tevreden. Als de kinderen tevreden zijn, ben ik ook tevreden. Het is nog niet zeker of de bootcamp volgend jaar weer georganiseerd wordt, maar de SIOS-student staat er wel voor open. En mocht dat gebeuren, dan heeft Leslie nog wel een verzoek aan alle meiden. Dat ze ook moeten komen. Dat was superleuk. En op het laatste moment werd er nog een extra obstakel aan de bootcamp toegevoegd. De deelnemertjes moesten zich namelijk allemaal langs de verslaggever van Pelemaas TV zien te wurmen om een mening over de activiteit te geven. Leuk! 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 Superleuk! Superleuk! Fantastisch!